Wat is dit? Lach dat. Wie ziet dat niet? Ja, ja. Jongens, dat kan ik. Oh ja. Oh. Hij is geniaal. Maar die rotkop, zeg. Oh, wat erg. F1. Moet nou zo'n hond gaan rijden? Gaat dat? Gaat dat? Hè? Zou dat kunnen? Ja, ja. Fuck it. Wie heeft dat gemaakt? Nee, Formule 1. Nee, wie dat gedaan heeft, maar zo dat ding ik verstaan niet, hè. Dus, nou, dus ja, dan moet je ook reactie wel filmen. Oh, geweldig. Geniaal, maar een rotkop. Oh, verschrikkelijk. Dat is wel heel erg. Dat is wel... Oh. Zie je, daarom stonden jullie daar met je kutcomputer. Hier, en jij trekt even nog gewoon mee, hè? Ja, maar ik pak jou wel. Maar hij is heerlijk. Ik vind het wel leuk. Het is jammer dat ik niet op kan rijden, Arjen. Zo is genoeg. Een kwartier is genoeg.